Ik woon nu op mezelf. Ik ben wel vrij. Iets met muziek, iets met rechten. Het is eigenlijk niet echt beter. Marten is verliefd. Echt verliefd? Op mijn 13e. Op mijn 15e. Een jaar of 9 was ik. Ik denk toen ik 4 was of zo. Dat was in de kleuterklas. We woonden een beetje in dezelfde straat, dus we gingen altijd samen fietsen naar huis en zo. Ja, hoe weet je dat? Doordat ik me zo ongemakkelijk voelde als de jongen in de buurt was. Als je iedereen die je op straat ziet lopen denkt, hey! Oh nee, toch niet. Nee. Hey, dat is... Oh nee, toch niet. Mijn held. Poeh. Als ik één moet kiezen, dan zou dat Terry Gilliam zijn, filmmaker. Ik denk Nelson Mandela. Jimi Hendrix. Mijn ouders. Mijn ouders. Tom Waits. Hij brengt me naar een plaats waar ik heen wil gaan. Zaterdagnacht in New York of zo. Ik woon momenteel nog thuis. Ik woon nu op mezelf in Rotterdam. Ik heb gewoon mijn eigen leven, mijn eigen structuur. Veel vrijheid. Geen zeurende ouders. Ja, je hebt altijd mensen om je heen. Dus wat dat betreft, je hoeft niet... Je bent niet eenzaam of zo als je nog in een studentenhuis woont. Het gevoel hebben dat je voor jezelf kan zorgen. Dat dat lukt. Ik moest in het begin wel heel erg wennen, want het was wel veel in één keer. Nieuwe opleiding, eigen huisje. Het is moeilijk om voor jezelf te zorgen in de zin van als het je niet kan schelen. De beste stad van het universum. Ik vind Rotterdam druk. Een drukke stad. Lekker druk. Ik vind het heel, heel wijd. En je bent echt een individu ja, zelf, zeg maar. Je hoeft niet ergens bij te horen of op een bepaalde manier te doen. Je bent gewoon zoals je bent, zo kun je leven in deze stad. Ik vind het wel jammer dat het eigenlijk heel weinig is voor jongeren eigenlijk. Dat ik een goede papa word met gezonde kinderen. Ik denk dat ik gewoon gelukkig wil blijven zoals ik nu ben. Hopelijk kan ik volgend jaar beginnen aan geneeskunde. Ik wil binnenhuisarchitectuur gaan doen. Ja, mijn droom was altijd architect worden. Als ik het nog haal, weet ik niet. Mijn grootste droom is een animatieserie. Een beetje à la Family Guy, South Park. Dat zou echt super zijn om met dat soort dingen je geld te verdienen. Aan Rotterdam een gebouw geven. Je hebt allemaal grote gebouwen hier in Rotterdam. Is toch het mooiste als... jouw kleinkinderen binnenlopen en ze zien jouw hoofd op een standbeeld van, hé, dat is mijn opa. Flink veel voorstellingen maken, mooie voorstellingen maken. Voorstellingen maken die echt uit het hart komen en echte voorstellingen maken. Als ik succesvol beeldend kunstenares zou kunnen worden, dat lijkt me echt heel tof met exposities en eigen galerie. En, ja, dat is wel een mooi toekomstbeeld op zich. Ik wil gewoon dingen meemaken. En... negatief en positief, zowel beide. Ik denk dat het belangrijk is om het allebei... ik ben pas echt positieve dingen gaan waarderen toen ik ook wat minder leuke dingen heb meegemaakt. En, ja, ik wil gewoon een hoop meemaken, dit zal. Dat heb ik momenteel niet, grote liefde. Ik heb er geen één op dit moment. Ja. Nee. Kim. Ja, dat is nu mijn vriendin. Mijn ouders. Mijn vriendje, Michiel. Mijn man, Niek. Ja, vriendinjes komen en gaan. En je ouders die zijn er altijd tot aan je dood. Ze is spontaan. Ze is af en toe wat impulsief, maar dat is juist leuk aan haar. En ik vind hem mooi. En ik ben gelukkig. Hij is heel grappig, heeft heel veel humor en ik kan echt totaal mezelf zijn bij hem. Dat heb ik niet altijd gehad. Ik zeg geduld en dat hij nog steeds heel veel van mij houdt. En, terwijl ik best wel een lastig persoon ben soms. Ja, dat is wel lastig. Ik denk gewoon leven eigenlijk. Ja, het klinkt heel kom, maar
je leeft om te leven aan de ene kant, toch? En ja, gewoon genieten van elke dag. Ik denk dat je bij je geboorte al een soort plan meekrijgt of een soort pad. En dat moet je maar proberen te volgen. Ik denk de zin van het leven is dat je op zoek bent naar het geluk. Ja, volgens mij heeft het gewoon niet direct een zin. Maar laten we vooral een beetje leuk zijn voor elkaar en een beetje samen het goed houden. Dat mensen hier vooral in Nederland ook niet erg behulpzaam zijn voor elkaar. Daar kan ik me wel kwaad om maken. Corrupte mensen. Over mensen die niet oprecht zijn. Als iemand iets belooft of zo en het gebeurt niet. Over een soort van kilheid die wij tegenwoordig allemaal over ons hebben. Dat je op straat niet eens meer bijna iemand durft aan te kijken. Of je hebt al een klap voor je kanus te pakken. Over te weinig plek in Nederland. 10 Shetlandponies in een volkstuin. Europa is best wel groot. Ik vind dat het wel beter verdeeld zou kunnen worden.